Let's talk about this quality in your photographs, which really, I mean, you described it to me the other day as getting people to sort of settle down with you. You use a 4x5 camera. It's somewhat more cumbersome than your kind of all-American Instamatic camera. And it does get, it's almost as if people's muscles relax as they wait for the photograph to be taken. Het proces met 4x5 schiet werkt heel anders. Nou, ten eerste, het is een groot formaat. Dus de kwaliteit van het negatief is heel mooi. Je krijgt heel veel detail. Maar ook is het proces heel anders omdat je niet door de camera kijkt. Dus iemand fotografeert met de meeste camera's. Dan kijk je in de camera. Een halsblad kijk je erin. Of je staat achter de camera te fotograferen. Hier kan je gewoon bij wijze van spreken een paar stappen ervan weglopen. En je kijkt heel erg naar de mensen die je fotografeert. Dus het is een heel ander proces. De concentratie die het vergt van degene die voor de camera staat. En voor mij ook. Dat creëert gewoon een beetje een soort van iets meer intens gevoel. That feeling of exploitation is just, it's a personal thing within me whenever I see poor people.